Welkom bij Wiskunde in 5 minuten. Deze keer in Wiskunde in 5 minuten het kwadraat van een wortel. Wat is nu precies een kwadraat van een wortel? Nou, het is niets anders dan een wortel kwadrateren. Bijvoorbeeld wortel 4 in het kwadraat. Hoe berekenen we wortel 4 in het kwadraat? We weten dat wortel 4 gelijk is aan 2. Dus eigenlijk staat hier niks anders dan 2 kwadraat. En je weet, 2 kwadraat is weer gelijk aan 4. Net zo is het kwadraat van wortel 16 gelijk aan, je weet, wortel 16 is 4, 4 keer 4 en dat is natuurlijk 16. Wanneer we nu goed kijken, dan valt er iets op. We zien dat de uitkomst van wortel 4 in het kwadraat gelijk is aan 4. En de uitkomst van wortel 16 in het kwadraat is 16. De uitkomst is dus steeds gelijk aan het getal dat onder het wortelteken staat. Dit is geen toeval. In een vorige video heb je kunnen zien dat worteltrekken en kwadrateren tegengestelde bewerkingen zijn voor positieve getallen. Dit geeft ons de volgende regel. De wortel van een willekeurig positief getal, laten we het getal a noemen, dus de wortel van a, in het kwadraat is weer gelijk aan a. Zo is het kwadraat van wortel 6 gelijk aan 6. En het kwadraat van wortel 11 is, je raadt het al, 11. We weten nu hoe we het kwadraat van een wortel kunnen berekenen. Is het nu tijd om naar de volgende situatie te gaan. We hebben 2 wortel 3 in het kwadraat. Iets in het kwadraat betekent vermenigvuldigen met zichzelf. Dus hier staat nu eigenlijk 2 wortel 3 keer 2 wortel 3. Daarnaast weten we dat tussen de 2 en de wortel een keerteken staat. Dus eigenlijk hebben we 2 keer wortel 3 keer 2 keer wortel 3. Als we nu de volgorde veranderen, dan krijgen we 2 keer 2 keer wortel 3 keer wortel 3. We weten dat 2 keer 2 gelijk is aan 2 kwadraat, oftewel 4. En net zo is wortel 3 keer wortel 3 gelijk aan wortel 3 in het kwadraat. En inmiddels weten we dat dat gelijk is aan 3. We hebben nu 4 keer 3 en dat is natuurlijk 12. Kan dit niet sneller? Ja, dat kan. Je kent al de regel, AB in het kwadraat is gelijk aan a kwadraat keer b kwadraat. Wanneer we deze regel toepassen op 2 wortel 3 in het kwadraat, dan krijgen we 2 in het kwadraat keer wortel 3 in het kwadraat. 2 kwadraat is 4 en wortel 3 in het kwadraat is 3. We krijgen dus 4 keer 3 is 12 en dit gaat toch een stuk sneller. We nemen de volgende opgave. Oké, daar gaan we. 3 wortel 5 in het kwadraat geeft 3 kwadraat keer wortel 5 in het kwadraat. 3 kwadraat is 9 en wortel 5 in het kwadraat is 5. Dus we krijgen 9 keer 5 en dat is 45. Gaan we naar de volgende. Min 2 wortel 3 in het kwadraat. Even voorzichtig nu. We zien staan min 2. En deze min 2 moeten we in zijn geheel kwadrateren. We schrijven de min 2 dus tussen haakjes en vervolgens het kwadraat. Dit vermenigvuldigen we met het kwadraat van wortel 3. Nu, min 2 in het kwadraat is 4. Immers, min keer min is plus en 2 keer 2 is 4. Wortel 3 in het kwadraat is 3 en we hebben nu 4 keer 3 en dat is 12. Zijn we aangekomen bij min 3 wortel 7 in het kwadraat. We zien dat de min 3 niet tussen de haakjes staat. Dus eigenlijk staat hier min 3 keer wortel 7 in het kwadraat. Wortel 7 in het kwadraat is 7, dus we hebben min 3 keer 7 en dat is min 21. Heb je nog vragen en of opmerkingen? Zet deze dan in een reactie onder de video. Vind je dit een nuttige video? Geef de video dan een like en vergeet niet te abonneren. Voor nu, bedankt voor het kijken en wie weet,
Tot de volgende keer.